De gebroeders Vlieg, Jan en Anne, jarenlang een begrip op het merk van tafeltennis. Zij binnen de demonstratiepartij op het FK in Snits. 44 tafels stonden er klaar voor 180 deelnemers. En dat binnen in het verleden wel eens meer west. Nou, dat zat er ook in. Ik bedoel, het mindert eigenlijk hier. Ik bedoel, als je alleen maar naar dit kampioenschap, nu ben er 180. De laatste keer in Fransie vind ik ook 182, 184. Daar is het al een beetje een schijn dat het gewoon wat minder wordt. En dat is gewoon jammer. Maar ja, wij doen er genoeg aan en ik hoop dat de vereniging Drik wat dan door weer een beetje populair te maken. Jan Vlieg werd in het verleden Europees kampioen met Bettine Friesekoop. En hij zocht dat het in Friesland het minder wordt. Ja, ik denk in heel Nederland gaat de sport numeriek achteruit. En dat had ik te maken met gebrek aan media-aandacht voor de top. Want media zegt het is een C-sport. Ja, dan zeg ik in China is het een A-sport. Dat krijgt hoe je het brengen. Er is likwijls nog genoeg jeugd die het wel leuk vindt om een baltje te slaan. Lik als aan het knossen. Waarom zit u eigenlijk op tafeltennis? Nou, op squallen stond een tafeltennistafel en dat vond ik wel leuk. En ik kon wat beter worden en zo ben ik erop gekomen. En ook is misschien wel Fries kampioen worden? Ja, ken. Elke Kramer had ik meerdere sporten beoefenen, maar voor hem is tafeltennis toch sport nummer 1. Klopt, ja. Ik ken ook voetballen, maar ja, dat is toch een teamsport. Ik heb bekers verzinnen. Hartstikke mooi altijd. Ja, ik heb aardig wat bekers al. 15 of zo. Hier staan nog meer bekers. Die moeten verdeeld worden in de verschillende categorieën, like als de categorie 54+. Theo Huisman is al 72, maar hij zocht echt heel iets minder jeugd. Ja, dat klopt. De jeugd heeft ze volle, dacht ik. Nou, ze hebben hele oude dingen. Ze gingen van Petri naar pianoles en van bridge. Ja, bridge misschien bijna net. Maar er is een volle sporten voor die band te doen. Dan een talent, Arnoud Meijer uit Ljouwert. Hij is ambitieus, hij wil hoger op in de tafeltennissport. Ja, ik ben zeker ambitieus. Ik speel hier nu in Klassineveen. En daar spelen we in de tweede divisie. We krijgen een kampioen worden. Maar het is zeker mijn bedoeling om naar de eredivisie te gaan. En dat moet ik mogelijk wijzen, denk ik. En ik kan je vertellen, Litten, dat het intussen ook al Drents kampioen bent. Ik ben inderdaad, ik ben in 2009 ben ik Drents kampioen geworden. En daar die een aantal eredivisie spelen zo mooi. Dus daar een heel goed toernooi ga ik net zeker eruit. Dus daar ben ik al heel tevreden door. En nou, Joert nog de Vries proberen te winnen. Tafeltennis hoeft net duur te wijzen, want zelfs met een koekenponsje kan je het speltje beoefenen. Jan Vlieg had duidelijke ideeën over hoe het oorsmaat met zijn sport. Ja, de relatie met het publiek, die eerder haast net. En dat we in onze tijd weer dat was. Een Friese koop die het de sport verkocht. Ik denk, wij in het noorden hebben de sport verkocht en dat wordt een beetje verwaarloosd. Maar ook Arnoud Meijer is actief op het merk van ledenwerven. Al tijden in de maanden om zijn sport te promoten. Basiskwaliteit hebben we proberen. We hebben in plaats van gymles hebben wij tafeltennis trainingen doen. We hebben een heel soort proberen en ben hartstikke fanatiek. Alleen nog ze bleven net bij de vereniging ging. Ze kroepen liever achter MSN of fitness of dat soort dingen. We hebben een aantal dingen proberen, maar we zullen nog meer dingen proberen om toch weer de jeugd van het sporten te krijgen. En het liefst dan natuurlijk tafeltennis. En als je dan maar lang oefent, dan kun je alle kunstjes leren.